Nou, vrouwelijk, wat is het hier? Een illegale rozenkwekerij? Nou, liep het haast wel op, hè? Maar ja, het is Valentijnsdag, hè? De dag van de liefde. En je hebt een keer wat rozen en... Doe eens gek. Begin helemaal niet flink? Doe eens gek. Nou, we dachten om de bewoners een beetje op te vrolijken in het dorp. En we brengen alle huizen een mooie roos langs. Aha. Dus dit is de Valentijnsgedachte? Ja. Vanuit? Roodduizen.com. Nu, verder. Maar het is mooi mogelijk maakt het Rode Zakenclub, Warmsbelang, Roodduizen, Plaatselijk Belang, IDAAT, Vriends. Die hebben de financiën rondgebracht en het Tjerkenfonds. Ja. Dus. Hoeveel rozen heb je? 600. We hebben er een mooi kaartje aan hangen. Een beetje liefde voor ons, voor jou. Een beetje liefde van ons, voor jou. Maar gewoon maar de gedachte van een beetje om te denken. En, ja. Hoe is dit idee ontstaan? Toen hebben we een oliebollenproeftest gewoon. En daar is dit eigenlijk echt weer een beetje van, hey, zullen we wat met Valentijn doen? En toen ging dus iets van, nou stel we jou de mensen een roos. En dan vreet je van, om waar zoest die Jan? Nou, dan kom ik er even een mooi verhaal nu. Heb je zelf ook een mooi verhaal? Nee. Wilma, hoe lang ben je getrouwd? Oh, dat is al heel lang. 23 jaar? Ja. En wist nog, de eerste keer dat je Gerard troftest? Ja, Kattenbra, hè? Op stad? Ja. En wie Kattenbra wie dat, ja. Douche? Ja. Wij wennen super in Kattenbra, zo speelden we toen. Ja, Freddy jongens op stap, Sneur jongens op stap, Snijden. En elke week een mooie met Gerard? Of, Ja, nee, ja. Oh. Ik ging er mijn vriendin heen. Ja, dat trof je dan ook wel weg ons. Nou, goedemorgen. Ja, hier al. En wat een verrassing niet. Wij dachten hier in verband met Valentijnsdag even langs te komen en eens even te horen wat jullie daarvan vinden van Valentijnsdag. Wat betekent dat voor je? Nou zeg, ik heb de hele nacht bij de bijlijn heen, dus het voldoet naar best. Ach, dan vinden ze uit me niks. Zeg je niks? Nee, helemaal niks. Helemaal niks. Daar ik gewoon nog- hier voorbij. Heb ik nog nooit deed. Heb je ook nog nooit een? Nee. Wat vind jij van Valentijnsdag? Eerlijk gezegd vind ik het vooral heel commercieel. Commercieel? Ja. Ja, maar het heeft ook wel iets met liefde en vriendschap te maken. Zeker, Hè? zeker. Liefde zit voor mij in de kleine dingen. Dus ik hoef daar geen speciale dag voor te hebben. Nee, correct. Dus Nee, wij, jullie doen niks ook niet aan mensen die heel aardig vinden, even een bloemetje of dit of dat. mijn ouders. Wat zeg je? Mijn ouders wel, die wonen ook in Enschede en daar kan ik nu niet zoveel naartoe. Dus die krijgen van mij vandaag een Valentijnslunch thuis Oh, verzorgd. Oké, dat weer Dus wel. op die manier ja. doe ik het Ja. wel, maar in mijn eigen relatie zoeken we het liever op andere momenten. Wat leuk bij die roos, ja, schattig. Ja, je viert nu je verjaardag Ja. ook en verder doe je niet zoveel aan Valentijnsdag, denk ik. Nee, ik heb wel een tijd een vriendin gehad. Nou, dan deden we dan samen gewoon even iets leuks verder. Maar dan ook om mijn verjaardag en op Valentijnsdag deden we even iets leuks. Maar voor de rest Ja. niet heel... Niet heel bijzonder. Nee, valt er mee. Goedemorgen Marjan. Zat er gelijk even de roos erbij. Ja, kind. Ja, je bent ook alweer verwend. En dat is terecht. komen. Ja, en we zijn hier in verband met Valentijnsdag. Ja, En het is voor jullie volgens mij een hele bijzondere dag. Zeker weten. Ja, want jullie zijn ook op deze dag, dachten wij, getrouwd. Klopt. Ja. 17 En wat jaar heeft geleden. gemaakt dat jullie op deze dag getrouwd zijn? Nou, omdat ik het dan niet vergeet. Oké, want mannen vergeten het altijd. Meestal wel, hè. Die vergeten de huwelijksdatum. Ja. We hebben gehoord dat jij ook een tijd geleden bij een aantal mensen iets van cupcakes of zo gebracht hebt. En waarom heb je dat gedaan? Wat heeft gemaakt dat jij dat gedaan hebt? Nou, ik heb een massagepraktijk en die is nog een paar maanden dicht. En
Dan kun je een beetje ouwe hoeren en een beetje zeuren van ja, ik heb niks gedaan. Of je kunt gewoon wat positief, wat leuks doen. Dus vandaar dat ik die cakejes maakte hier. En ik hield ik al bij een vriendin en die werd ik heel enthousiast. Dus toen dacht ik, nou dat ging wel bij meerdere mensen doen. En zij is een beetje klaar maken. Dus ik hield zelf eigenlijk, ik hield wat het waan. En ik hield zelf ook een hele hoop lol. Ja, ik had ook nog een reactie gekregen. Zo van, ik heb van die leuke cakejes staan bij mij voor de deur. En ik weet niet waar ze vandaan komen. Nou, dat is ook heel verrassingsvol van dat. En toen uiteindelijk bleek dat ze van jou vandaan, bij jou vandaan kwamen. Ja, dat vond ik misschien nog wat leuks. En misschien weet ik wel een beetje van mensen die het wel in broeken komen. Even een steuntje in de regen. Ja, gewoon een leuke verrassing. Ja, heel leuk bedacht hoor. Ja. Nou, graag gedaan. Wij hebben een roos gedaan. Ja, wat vond je ervan? Ik vond het een heel leuk idee. Ja? Ja, het idee bracht ons om naar mijn schoonzusje een roos te brengen, want haar man is verleden jaar overleden. Dus wij dachten, hey, dit is een leuk idee, dat doen wij vandaag ook even. Oh, wat mooi. Ja. Zo brengen dan dat soort dingen, brengen je er zelf ook op ideeën. Ja, inderdaad. Ja. Ik vond het wel een heel leuk idee. Ja, oké. Ja. Hey, en Valentijnsdag is het, hè? Want daarom kreeg je die roos. Ja. En doet je dat ook wat, Valentijnsdag? Ja, natuurlijk. Het is wat een andere dag dan normaal, hè? Ja. En vooral met deze coronatijd. Dus het is een leuk idee. Hoi! Hoi! Valentijn namens het dorp. Nou, geweldig. Een mooie roos. Je bent er geweldig. Dankjewel. Ik heb nooit bijvoorbeeld in een vriendengroep of zo, heb ik nooit echt ervaren dat mensen heel veel echt mooi Valentijnsdag horen of zo. Dus op zich, dat ervaar ik net echt per se bijvoorbeeld. Bij is net niet echt die Valentijnsdag echt heel uitbundig al viert of zo. Dus dat valt dus heel mooi. Zitten we hier zomaar bij 2 supporters van Heerenveen. Ja. Nou, vertel eens even, want jullie hebben daar ook speciale stoeltjes staan. Vertel eens even. Hoe komt dit allemaal? Ja, nou, dat was eigenlijk iets op Facebook van Heerenveen. Dat ik gewoon heel mooi was. En daar heb ik weer bij intact. En toen zei we van, nou, we kunnen wel opbouwen, we zitten wel. Nou ja, dan ging ik mijn dag opbouwen en ik denk een dag later, telefoon. Van, ik heb wat bankje bij je brengen, want zei zo. Ik zei, met al bij dan. Ik zei, ja, wie heeft maar wat voor een grap zit maar. Ja. Ja, dat is heel vaker voetbal bij elkaar, nog in deze tijd. En ons geeft er altijd heen. Ja. Dus, en dat op Valentijn. En dat op Valentijn, ja. Ja, ik nog eens. Dus, ja, vandaar. Ja. Happy Valentijn! Happy Valentijn, kijk eens. Happy Valentijn, een hele mooie roos. Van dus met die daad het zelf ook nog wat lekkers bij die. Nou. Alsjeblieft. Nou, dat is geweldig. Hartstikke leuk. Maar de mensen krijgen wat mijn hart onder de riem steken. Ja, natuurlijk, dat vinden wij ook. Dat is volhouden. Vorige week is nou ook weer in de bijen, die gaan je sneeuwballen gooien op heen. Nou, dat en nog even dit weer. Even ter opvrolijking. Ja, nou, hartstikke leuk joh. De club heeft moeite nu om de binding proberen ze wat te houden met de supporters. En dit is een initiatief van hun. En ja, het is wel... Nou, dan krijg je dit ook nog. Super, dankjewel. Ja. En dan wensen we jullie een hele goede dag. En maken wat van met elkaar. Gaat goed komen, super. Dankjewel. Ja. Hoe heb je dat nou uitkijkt? Dat we dat precies in februari uitkomen. Ja, je hebt je kwaliteiten, hè? En dat heb ik in de liefde. Ja. Dus ik hoor dat precies uitstippelen. Je bent wel de rekening geweest? Dat is de rekening geweest. Ja. Ik vind hem al heel lang lief. We hebben elkaar ontmoet, toen waren we 14 jaar. Ja. Oké. Dus dit is gewoon inderdaad van, de liefde rust het net. Oftewel, op ooit is vriest het voel. We hebben gewoon natuurlijk alle twee hele levens achter ons met alle twee kinderen uit vorige relaties. Ja. Maar na meer dan 50 jaar zijn we dus weer bij elkaar gekomen. Ja. Nee, het wie volgens zo. Mijn vrouw hier zwangerschapsvergiftiging. En dat wie ze onder controle, zeg maar. En op een gegeven moment wie het al wel zo dat de baby helleworm moest. En dan kregen we per datum wanneer dat koer. En dan zit 14 februari ik bij. Nou, we zijn er 14 februari. Oh, nou sta je hem altijd in het stadion? Ja. Yes. Oké. Ja.
En nu mogen jullie zitten. Ja, dat doe je thuis ook al op een bank, dus dat zult hetzelfde Ja, maar wezen. op die speciale stoeltjes bedoel ik. Ja. Ja. Ja, ze zit net zo noffelijk, maar... Als je staat, ja, het is wel eens leuker. Je communiceert wat leuker met mensen. Een beetje heen en weer hossen op de tribune. Nou, Ja, het is wel een biertje erbij. allemaal. Ja. Valentijnsdag, heeft dat ook een betekenis voor jou? Nee, helemaal niks. Nee, daar doe je helemaal niks mee. Nee. Nee, het is eigenlijk een beetje commercieel. Nee, pak mij, nee. Ik vind het leuker om iets leuks te doen op een dag dat mensen het gelachen. Hoe is maar de liefde? Maar liefde, nou rustig, ja. Je kon er natuurlijk nog net zoveel fout zien. Ja, klopt, ja. Dit voegen wij er nog even aan toe. Dank je. Nou, die Mag jij dan Mag even ik dat weten? even houden? Oké, Maar dat dank staat je. op zo'n mooi papier Ja. uit. Oudere Russen die kennen Wiens Gerken wel, nou die had zijn heel leven lang zijn huid en man wennen. En Ja. nou, ik denk dat Wiets, ik zou iets willen. Nou, bedankt. Leuk hoor. Ja. Het is hetzelfde, wat kun je nagaan. Ja. Ja, ik heb ze kreeg een mooie roos gekregen van het Warmste Belang. Ja. En zakenclub Tjerkvoet. Dus dat vond ik dan wel leuk, want dat verwacht je net. En dan laat ook weer samen een roos van je door. Maar dan is het om, hè? Maar dat op wie was het vorige keer? Is niet dat dan op de love sheet waar is te zetten van jou? Nee, jong zet ik hem weer in het hak. Morgen we er weer ophalen, dus... Je bent net een proef zitten, te keer. Nee. Nee, dat niet. Het kind nog. Het kind nog even. Maar wat is dan de Valentijnsgedachte? Ja, clubliefde. Ja, een stukje clubliefde. Ja. En dan af het bankje net in, dan heb ik het voetbal niks, jongen, dus... Ja, hoe dramatisch het soms gaat, het Heerenveen momenteel. Ja, je gaat er toch altijd heen, je sport er altijd, dus ja. Ja, clubliefde, ja. Hoi. Nou Kees, deze is voor mij. Fijne Jerry. Ja, bedankt. Ja, een hele goede dag. Mooi dat je best bent. Ja. Nou, ik vind het gewoon heel leuk aan de doen. Heb elkaar lief. En beginnen te knuffelen gewoon eerst met je eigen huisgenoten, partners, wat dan ook. En daarna hopelijk weer met de rest van de wereld. Ja.